Dus hier aan de Molenstraat ben ik momenteel. Dan heb je terug de route daarvan. Ja, dat kan wel nog even in beeld. De bikepark van Hulst. Fietspark toekomstig. Voorzien in 2025 met eventueel afwerken ook in 2026. Terug even mooi in beeld. Stond ook recent in het nieuws in België, in een Belgische krant. Ik dacht het laatste nieuws, een artikel erover. Dus het wordt wel bijzonder spannend en ook wel interessant. Hè. Dat is ook wel iets die me interesseert. Dan ook precies wel het idee van een mountainbike aan te schaffen. En daar kun je dan ook wel wat trainen en met hindernissen en zo. Dus wel een mooi project. Zo nog even hier met dit. Dan ook de locatie daarvan Wittebrug, de woonwijk. En dan ja, komt men verder iets aan de rechterkant, kan men dan Hulst binnenvliegen. Natuurlijk via de N290 is het even naar links en dan heb je je afslag verder. Hè. Natuurlijk al verschillende droomvluchten gemaakt van de stad, dus afzonderlijk te zien. Een pracht van een bosgebied, veel groen